Helje we de 2 graden of wordt het toch de 3 graden? Daar zijn we Joen hebben we hier on deze tafel. Want klimaatexpert Pier Vellinga die liet zien luchtskine over de helberens van de klimaattop in Parijs. Ja, en hoe slim binnen die peer graden? Misschien vindt Peter Ellens dat het toerisme in Friesland wel wat warmte broeken kan. Goeie, dit is Bient op de dag dat postbodes het nog wel eens een keer volle trokken krijgen kunnen. Postbode Simon! Hoi! Postbode Simon, kom eens! Wat is er aan? Wij vervelen ons wij twee. Oh? Dus jij moet iets verzinnen. Oh, maar ik heb geen tijd. Ik moet werken. Daarom. Simon! Ja, postbode Simon heeft het altijd een druk, maar nevens PostNL kunnen de postbodes er nog wel wat bij doen en kunnen ze ook als een soort van wiekverkenner inzetten worden. Nou, Benny Wesselis, je bent 24 jaar lang de eigen en erenwest van Warkum als postbode. Ja, kun je er wat bij vaststellen dat de PostNL nooit zien of ze hoeft als er wat gebeurt er op stritten en er ben het gaat mis of mensen smieten hun afval voort in het maaien en dan mag je erheen en dan mag je zeggen, Benny, dat ken het jongens. Nou, daar ken ik me dus helemaal niks en ik helemaal niks bij voorstellen. Ik vind dus dat het helemaal net een taak is van een postbode om dingen te signaleren die het net mooi of weet ik het wat. Nee. Ik denk dat de post het druk genoeg had met zijn eigen dingen alle jaar om zijn post op tijd rond te brengen. Ja. Maar jou zal het net mooi maken zien op dit staat, want je bent kijk uit het werk wel. Ja. Maar het zit nou in je vraag in van nou ben je dus juist een soort. En let er zo eens even op dat gezin. Dat is misschien wat crimineel. Ja, nou, ik zou dat net van. Ik zou dat ik net willen. Ik ken ik wel iets voorbeeld zien aan, ik bedoel, maar ik constateer dat. En ik bel de politie op en die zei die gaat door uit naar die meegent. En ja, nou, en die worden daarop aangesproken. Ik kom daar 2 dagen later weer. Die man kan zelf de huis uitvliegen en mij te liefde in bewijs spreken. Dan zit ik net op de wacht zien. Ik vind dus dat het een taak van de overheid is om zoiets te doen. Nee. En net een post. Of ze moeten de meeken apart opleiden. Even breder rond tafel, Vellinga. Je hebt het je dacht niet dat een grap hier, maar het is echt een proef nou in Schiedam van 4 postbodes. Ik kan me voorstellen dat PostNL die net zoveel werk hebben, toch al eens per e-mail. Maar ja. Als er dan te volle mensen daar werken, dan zeg ik, laat ze dan maar bij de politie gaan. Ja. In plaats van dit combineren. Je bent toch ook in functie dan. En dan is een politietaak toch heel wat oors als een soort vertrouwensman. Want dat is een postbode die brengt jou de spullen. Dus die menging van functies, ik weet het net. En dan ben er een heleboel plakkers als Workum, dus goed misschien wel kennen. Maar als je in Den Haag bent, in de Schilderswijk of in Rotterdam, nou, daar ben weekend, nou ja, dat is helemaal net zo prettig. En als je dan als postbode die lui onjammotten, ik weet het net. Lijkt jij dus een soort van financieel verhaal, hè? Dat PostNL dus net een soort het het zodat het wezen dan? Nou, ik denk dat dat de achterliggende gedachte is, ja. Ik bedoel, kijk wat Vellinga zei, de post die wordt steeds minder. En ja, die mensen met al aan het werk houden worden op die of andere manier. Maar ik vind het eigenlijk wel een goed idee. Nou, ik bedoel, had je nou ergens omstappen daar in Warkum en er gebeurde wat, dan zou je er direct wat van, of net? Nou, ik zoek net direct in de meeste zelfs. Nee, ik constateer dat en ik denk, ja... Maar je burgerplicht dan? Je hebt een burgerplicht uiteraard, maar... Ja, nou in Warkum, best zoek ik dat op het moment... Oh ja, met in Warkum, ik zoek het net weten. Nee. Heb je wel eens wat mooi maken dan? Nee, ik ken eigenlijk net zo... Nou, dat leuk net, 24 hier. Nou, dat is toch zo. Ik heb eigenlijk nooit wat ik dacht van... Nee, dit is geen... maar op een oormerk, misschien dat het net om mindere dingen gaat, maar om mooie dingen, dat je... Ja, ik kan natuurlijk een heel soort mooie dingen mooi maken. En ik zal allereerst zeggen, dat past het allermooiste beroep is wat er eigenlijk is. Je bent altijd buiten, je bent vrij. Wil ik bij je koffie drinken, bij wie spreken, ja, dan eet ik in mijn eigen tijd. En dan ben ik 's middags een jaloere ledder. Dus, nee. Maar dat maak je jou ook wel mooi, zulke dingen? Dat het de verste prik wie dat je toch een soort van sociale functie hebt? Oh jawel, ik bedoel, maar ik heb een heel kof die staven rond. Nou, hier een oud vrouwtje die wie slechter been. Nou, die hier door altijd los. Of het touwtje in de brievenbus. Nou, die ging altijd even in huis. Meestal ziet er nog een koffie. Nou, dan joeg ik haar de post in de hand en dan
moest ik even het kopje van haar op het aanrecht zetten. Bij wie Een soort van een wiekverpleging. Nou, Ja, nou, dat is de liefste stap om vervolgens... Ja, maar dit weer heel onschuldig uiteraard. Dus, ja. Maar jouw kind, want we hebben natuurlijk vanzelfs een heel soort postbodes bellen en dan mooi ze van PostNL neer te zetten. Jou bent los van het werk, maar jouw zoon zei ze, had ik het waar moest? Nee. Ho. Ik word net van. Nee, nee. Ik net dat het loonde veiliger van wordt. Ja, dat was zo moeilijk. Zou dat voor mij veiliger Nou was? ja, waar weet? Ik loop Had jou deze jaren denkt, hey, dat is wel Nee, maar- vertocht, er zit misschien wel een wietplantage Ja, daarachter maar- niet waren. Ik bedoel, lid de overheid dat oppakken. Er zijn wijkagenten om mij parkeerwachters die dat wel eventueel doen kunnen. Maar geen Maar geen post. geen post. Net erbij in ieder geval. Dan moeten ze apart opleiden. Maar ja, goed, dan ben je al uit het postgebeuren wel. Dus, Nou, natuurlijk, jouw statement is helder. Gewoon eerst maar eens zwaar dat al die pakketjes op tijd binnen. Hè? alsjeblieft. Dat is, Nou, dat is druk genoeg. Ja, het op het moment hartstikke druk. Ja. Oké, bedankt voor je verhaal. Ja, we zullen het hebben over een dream van een heel soort mensen. Ja, 100 jaar worden. Wij vragen je deze week om 100 jarigen, mensen die dat dus echt binnen, of dat nou echt een dream is die het uitkomt. En als je jou daar een reportage hoor. Ja, het is nou eens vieren dat we wat oorstwang kennen, want allemaal stekken wij de thermometer in de Frieske economie. En jouw de zakkundige een cijfer en Joet draait het om toerisme. De toeristische sector is alle jaren goed voor 1 miljard euro omzet. Dat klinkt goed, maar hoe stiert deze economische motor door op dit stuit voor? Ja, dan zeggen we de thermometer. Petra Ellens, welkom. De Bus van de Reekron, dat is een belangenbehartigingsorganisatie voor toerisme en recreatie. Nou, we doen de stekker de thermometer in het wormsomhiet, in de werkmerk, in de bouw en dus ook in toerisme. Ja. 1 miljard omzet. Ja. En door jou is toch maar een size, zeer Ja, daar. klopt, want er ben wel wat zwagen. Het is lastig om incijfer voor zo'n brede branche te gaan. Want er zijn nog bedrijven die zeggen van nou, het gaat geweldig, jou maar een 8. Maar er ben ik ondernemers die zeggen van nou, ik had zwier, ik zit op een 5. Dus het is over het algemeen haak ik toch een 6 jong. Nou ja, er zit volop kansen zitten er wel in. Alleen nog, we merken wel dat de ondernemer moet er heel goed om loeken. Omdat dat had ik de meidje bij de verhoringen in de maatschappij om ons heen. Maar de ondernemer die maakt echt heel actief bezig. Continu met zijn bedrijf. Hoe kan ik die kosten van morgen nou alvast bereiken? En daar heel actief op participeren. En dat vreegt het volle inzet van de ondernemer. Maar er werken 24.000 mensen, Ja. Friesen, dus in die sector. En daarmee is het wel een van de grootste sectoren in Friesland waar het geld mee verzinnen wordt. Ja. 1 miljard. En we hebben er aardig wat ervaring in, ondervinding in. Maar hoe kan het nou dat er bepaalde ondernemers het net slagen dan? Dat snap ik niet. Nou, het is net alleen een Fries probleem, ja, want heel Nederland had meidjes in mij verhoringen. Dus, in Friesland merk je dat natuurlijk extra, omdat het voor Zeist, het is een belangrijke sector, dus de effecten merk je ik bij u. Je had de meidjes in mij een markt die eigenlijk concurreert door de hele wereld. Dus als ondernemer moet je te vinden wezen. En dat vreegt het hele uitgerekende, hele toeke marketingcampagnes. En dat kind de campinghouder van Jutedai het dat net? Nou, dat wil ik net zeggen, maar het is een specialisme ontwinnen. En dan moet je wel zwaar dat hier de goeiemeesten daarvoor weer onloeken. Ja. Dus dat is wel iets waar de ondernemers mee bezig zijn. En dat show je meer. Je beuren steeds meer specialisten worden vregen. Ja. Ja. Nou, zullen we eens even zien naar een bedrijf dat het goed dient heeft, want ja, die size die kan nog meer worden. Hè? Ja. Dan moest een voorbeeld zien van camping De Waps. Nee, wat is het? Oudemarem, wat ik zei. Ja. Oudemarem. We kunnen even het filmpje zien. Ja. Maar dan nou uitlezen waarom. Ja, kwam die zo maar even voorbij in je oude werkplak. Ja, dat heb je altijd omroep. Ja. Maar nou, bijzondere plaatsjes, je kent het vanzelfs, maar de Duitser kennelijk, die moet je mooi verleid worden om hier te komen.
Wat moet dit uitstralen? Want dit ben gewoon filmpjes, toch? Ja, nou, het zijn net gewoon filmpjes. Er zit een hele professionele film erachter. Dit ben geen home video's. Dus dat is wel een verschil. De ondernemerszijde, het is voor mij een heel belangrijk marketinginstrument. Ik ben al lang opgehouden met brochures, want dat werkt niet meer. Ik wil eigenlijk de klanten die komen, mijn gasten, wil ik een heel kwart filmpje laten zien. Als je het wordt met filmpjes, maar die kan je kwart wezen. Dus 30 seconden. Maar dat ik even iets deel van de beleving die ze hier kennen, mijn meidje op mijn bedrijf. En in die directe omjouwing. Ja. En de ondernemer die hoopt ik dat daarmee die mooie filmpjes die terugzet worden. En als het ware via social media weer een eigen leven gaat leven. En zijn doelgroep bereikt. Natuurliefhebbers, fietsers, wandelaars. Want die zei sinds aan Grutte, Booking, Google. Daar ken ik nooit zien op. Nee. Daar ken ik net zien op. Dus ik moet mijn eigen kanalen vinden om toch in beeld te wezen bij mijn doelgroep. Ja, en deze persoon die had ik geen folders meer, hè? Dat is nee, had ik geen folders meer. Nee, dat is echt, dat werkt het net meer. Dat meestal dan met nee. Wie maakt echt. Mijn beeld is natuurlijk volle sterker. Dan brengt geluid hoe dan brengt beeld noer en een hele beleving. En dat is natuurlijk heel wichtig. Maar dit is net goedkoop. Een beetje film maken, maar deze apparatuur en montage, dan is het ook een paar duizend euro. Ja, klopt. Keer. Ja, maar dat betekent dat een ondernemer bijvoorbeeld net meer adverteert in bepaalde kranten. Nee. Dat zijn dan keuzes die ze met mij zien. Wat vind je? Je zit ik bij de waardvriending, hè? Ben je waardprofessor? Nou ja, ik vond het wel mooi even de boordjes. Ja. Ik denk dat toch die opwarming van de aarde, de recreatie hier alleen nog maar betere kosten krijgt. Hoezo? Nou ja, misschien geen 11 stedentocht meer, of in ieder geval net zo vaak. Maar als je nou een huis hebt in Zuid-Frankrijk of in Spanje, nou, maar die klimaatverhoring, zelfs als het 2-3 graden wordt, ja, wordt het er dan soms ik wel 50 graden in de simmer, hè, zo'n hittegolf. Nou ja, dan word je daar net mee wezen. Nee. Dus op zich, en de Waddeneilanden, die worden, of Friesland wordt dus prettiger. En ik denk alleen nog al dat terug, komen er grif meer toeristen. Nou, ja, wil je dat? Dat ze van 50 graden leven naar 3 weken lang in de Rijn in Friesland? Want we hebben het ook net mooi qua in de simmer, toch? Het Rijn denk ik wat meer, door die klimaatverhoring, dat klopt. Maar dat zijn vaak heftiger buien. Maar op zich, ja, het wordt warmer. En als je die Waddeneilanden, ik weet het niet, ik ging er als lietse jongen in. Het is toch wel koud soms in de simmer. Ja, ik kan ik zo'n graden wezen. Nou, dat wordt nou 20. En ja, dat scheelt wel. Ja. Maar resume, als we over 4 mannen hier weg zitten aan tafel, Peter, dan heeft die verssissing van hoe komt het maar de simmer. Wat voor skop onder de kont met ze nou, die toeristische ondernemers? Nou, ik denk net dat ze een skop hoeven te haaien. Ze binnen zelf genoeg in beweging. Maar het is wel een kwestie van onderskietje van een boorman. Kom mijn eigen verhaal. Dat is heel wichtig. Dat je net verzinken in de massa. Iedereen die hetzelfde doet. Maar dat je juist met unieke dingen komt. En daarin zit de kracht. En ik geloof zeker dat de Friese ondernemer dat wel kent. Oké, en dan wordt het van een seizoen? Nou, laten we hopen een zoon en dan een 8, hè? Ja. Nou, er komen in ieder geval heel veel toeristen om. Dan hoeft misschien niet iets wat voor te doen. Jongens, zeggen het is je lekkere temperatuur. Nou, je verbanen je net liep het. Ja. Oké, je bedankt. En een paar mannen weer. Ja, we hebben het even over goed nice, want ik weet net of je hem dat al hier extra vieren trouwens aan tafel. De kans is groot dat jou en ik 100 jaar worden. En misschien nog wel ouder. Ja, leuke foto. Hartstikke mooi. Ik teken ervoor, hè, dat ik eens uitje. Ja, deze weekend litten wij 100-plus in. Ze weten nog zelfstandig. En ja, daar is helemaal niet mis. Maar die mensen kan ik net qua verstaan. Dus ik zou zeggen, kom maar op maar die in. Ik heb heel veel meegemaakt. Ik heb een hele mooie tijd gehad. One small step for man, one giant leap for mankind. Zul je op de deur? Nee. iPhone. Osama bin Laden is dead. Ik wil nog wel voor langer, maar ja, je weet het net nou. Ik ben bij vrouw Hiske Werkhoven. 102 jaar. Ben het nog zelfstandig in Makkum in een onleunwente. En ze is goed bij. 102. Filio ik 102. Ja. Och, ik ben nog een heel soort volle beter als een soort mensen jesje. Haar libben bestaat nou vooral uit nievelje. Met haar heel wat naar de vrouwenvereniging. Daar was het wel kwijt.
Haar hele leven al waar ze jonger in schat dan dat ze is. Toch wat let er haar man worden zoe. Hij 18 en toch dat zij ik 18 wie, maar ze wie 24. En zij is dan altijd bleun. En heel soort, dan schrikken ze dan. Rieden ze me soms 80. Een schat is jou dus wie in je 80. Ja. Is het beter worden, vind je, het leven, de wereld? Of? Ja. Oh, het is soms op de televisie, dan klap ik een dicht. Dat kan ik al net horen. Al mijn moorden en die oorlog. Ik heb nou 2 meemaken. Niet te oud om te leren. Zo'n een ier schildert vrouw Werkhoven. Ik heb altijd een zin met tekenen. Maar ook wie ik een dom, want ik heb maar 5 legere klassen. Ik moest met hem helpen en doen uit arbeid en zo. Dit is de jinnige foto met haar huid. Haar huid stoor betiet. Mem trouwt letter weer en krijg ik hier op een nij been. Vrouw Werkhoven is intussen zelfs ik oerbebbe. Ja, dit ben ik wel mooi. En zo bedarjen we in de foto's. Mooi leden van het Koninklijk Huis. Vakanties. Zo, dat is die grote boot. Je wil in Drenthe, mijn vakantie, mijn avondrust. En dan zeggen ze wel eens met me tekens wat verder. Dat ken je net. Nou, ik zei dan doe je het dan maar. Ja, prachtig. Daar tekenen we voor in. Zou 100 worden of net? Ik zou het wel willen. We hebben altijd dat klimaat ondergaan en dan maak je scenario's voor 2050 of 2100. Dan denk je, maar duurlijk, ben ik er dan nog wel? Ja. Alleen nog al om te zien dat we het redden hebben. Dat wie ik al benieuwd naar. Ja, nou, laten we het daarvoor dadelijk maar even hoe het klimaat hè. Jo, hebben we zijn het milieuprobleem wordt een internationale competitie om zo dwars zo mogelijk te wezen. Nou, dat vond ik een heel hoopvol betoog in. De hele wat ons, zeker nou dat wij weten dat al die regeringsleiders nog weer uit binnen op Flinthuis zitten. En dan met het barren in Parijs, nog met de echte zaken ondertekenen worden. Dit klinkt positief, maar is het echt zo positief in Parijs? Had het jou belangrijk? Nou ja, er is wel echt wat ontverhoring. Als je nou zegt, zo'n bedrijf als IKEA, die wil in 4 jaar helemaal klimaatneutraal wezen. Friesland Campina wil dat van zijn productie ook wezen. Zweden wil in 15 jaar klimaatneutraal wezen. Nou, dit hebben we zien jullie net van mogelijkheden, maar omdat zonne-energie en windenergie nou zo goedkoop wordt, eigenlijk ook goedkoper als olie en gas, ja, krijgt die economische kracht die komt erachter. En dan moet ze in Parijs goede afspraken maken. En ja, vertrouw je erop dat dat kan? Nou, op dit punt wel. Dus we zeggen nou in die 2 graden, he, die het was doel hè. Maar het komt in ieder geval een stuk dichterbij. En nou ja, het begint yield op te leveren. De mensen om duurzaam te wezen? Ja, nou ja, wij hebben onderzoek gedaan. En bedrijven die duurzaam binnen, verdienen meer als de bedrijven die maar gewoon de spullen door de schutting gooien. Ja, maar dan hebben wij, met alle respect, Halbe Zielstra zei het zelf. Die zei van ja, god, wij zijn maar zo'n heel mini-bini stikje van het probleem. Dus hoe ik net een heel stuk dwanners in Nederland. Daar moet je aan nog even wat op zezen. Maar die grote man daar, hè, Obama en de president van China en India en Brazilië, die moeten dat nou. Ja, die moet het nou echt wat ontwan. Maar, nou, maar heb je ook gevoeld dat dat goed komt? Jawel, Obama die spant zich er echt voor in. Die had naar China geweest in december vorig jaar. En tot nu toe winnen die landen het nooit eens, maar ze bent eens op beide behoorlijk ontwikkeld. En Obama wordt ik steun terug bedrijven zoals Google en Apple. Ja. Jullie zijn met elektrische auto's aan de gang. Dus het krijgt een eigen economisch momentum. En Nederland, ja. Als je net mooi doet, ja, dan hebben wij straks nog bij de paardentram en het stenen tijdperk. Wij moeten mooi doen om economische redenen. Het gaat natuurlijk de morele reden van het klimaat. Dat kan je dan net gebeuren litten. Dat mensen overal elders het min hebben of verdrinken. Maar economisch moeten we ook mooi. Ja. En anders moeten we straks alles uit China importeren. Nou, het mooie van duurzame energie is,
En dat kun je zien dat jouw werkgelegenheid jaren. Dan gaat dat je net naar Saudi-Arabië, het gaat net naar Rusland, maar het gaat in de bouw zitten. Ja. Even hoe die 2 graden, hè? Want daar wordt nou de hele tijd toe sprutsen. Jo hebben we onderwitse stieren van die 2 graden. Jo hebben we dat ergens in jaren 90 zijn. Het moet eigenlijk 2 graden wezen en dan redden we het nog ons kofke op deze planeet. Steen je daar nog altijd achter? Nou, wij toen een stoplucht maken. Pieter Winsemius die zei, jongens, maak je dat nou eens onschouwelijk? En hij hier toen zelf, de zalm moet terug in de Rijn. Dat weer een mooi beeld, dat de Galilean. Nou. En wij als onderzoeker gingen het altijd over ppm en over atmosfeer. En toen uiteindelijk kwamen we met een groepje mensen uit de hele wereld bij elkaar. En we zeiden, nou ja, 1 graad opwarming, dat kan die aarde wel hebben. Daar zitten we nou op, hè? Daar zitten we nou op. Dat neemden wij een groene stoplucht. En oranje weer tussen de 1 en de 2 graden. En rood weer 2 graden. En daar hebben we goed al in betocht. En we dachten, nou, dit is ik haalbaar. Want juist zijn we een mooie green blauw, 1 graad. Ja. Maar we zagen toen al China, India. Dus we zijn, wat is haalbaar? En wat is dan, welke schade is nog min of meer op te vangen? Want schade krijgen we wel. Ja. En toen kwam we op die 2 graden. En warempel, ik weet het zuiver al vergeten. Maar de laatste periode werd dat steeds actueler. Ja. En toen kwam er een promovendus die zei, hij wil promoveren op het werk wat wij 30 jaar in dienen. Maar klopt het nog? Want dat is waar ik me wel een beetje zwaar genoeg uitzien. Je denk ik wel. Nou ja, zelfs 2 graden, dan bleef die zeespiegel nog een hele schoft stijgen. Maar ja, in een tempo dat je hoopt dat we dat bijhouden kunnen. En ja, 3 graden, dan kom ik in zandterrein, dan wordt het rond die Middellandse Zee, wordt het dan 50 graden in de simmer. Nou ja, ik stormen we grutter, buien worden nog heftiger, plus dat we het dan ik net meer snappen. Die 3 graden, daar hebben we nog nooit eerder geweest op aarde. Nee. Dus dan komen er misschien weer nieuwe gassen uit de permafrost. Die ijskap, ik op Antarctica smelten, dan kun je wel 60 meter zeespiegel krijgen. Dus jongens, we moeten 2 graden en zelfs nog meer daaronder. Ja, dus de noodzaak waar iedereen van spreekt, die vielen jullie ook in alles? Absoluut. Ja. 2 graden is een soort schade, maar boven de 2 graden is eigenlijk een catastrofe. Tenminste, ook het een beetje zwart. Ja, maar het wordt 2,zo'n, hè? Nou ja, nog wel. Maar wij hopen en verwachten dat ze binnen 4 jaar weer bij elkaar komen om dat aan te scherpen. En dan moet het nooit 2 en dan hopelijk nog weer... Nooit 2 of 1,9 of 1,8. Maar is het helder om die temperatuur samen een keer draaien onder de knop van een centrale ticht? Nou, we maken het nou vanzelf wat simpel, omdat de meesten er helemaal niks mee kennen. Maar je moet er altijd wel rekening mee houden. Altijd deze 2 graden bedoelen tussen de oorlel en de 2 en heel. Want ja, sap precies weet je dat ik net. Dat moet ik eerlijk zeggen. En het klimaat is natuurlijk van zichzelf grillig. We hebben nu El Niño, dan is het in ieder een stuk warmer. We hebben vroeger zonnevlekken heen, dus het speelt al door elkaar heen. En het is erg gesimplificeerd nou om toch maar politieke overeenstemming te krijgen. Ja. Nou, we blijven dit volgen, want dat kan eigenlijk net oors. Het hing het uw lippen hing het er van en van uw bands ben. Tieren, dank voor je verhaal. Mensen, je bedankt voor het verhaal. Goeie reis waarom. Dit bent voor jou. Ik wens jou ook nog een hele mooie joen verder. Nou, ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. Morgen inbient Baywatch op de Frieske Waardeiland. Leuk? Leuk. Morgen maar even zien.